Wij hebben het hier heel goed op Ameland. Wij genieten van het eiland. We voelen ons hier thuis. Maar goed, vanwege de situatie met onze zoon kiezen we er wel voor om nu al naar de wal te gaan. Goed 4 uur is hij al predikant van de hervormde gemeente op het Ameloon. Maar door de problemen met de vaarverbinding had Sijbrand Alblas besletten het eiland te verlitten. Zoontje IJsbrand had namelijk autisme en wat elke dag met de boot naar het speciaal onderwijs in Damwoord. Een hele onderneming. Om 5:15 staat mijn vrouw meestal met hem op en dan eten ze hier wat en dan wordt ze met de auto naar school gebracht. Vandaar pakken ze de boot naar de wal en in Holwert staat dan een taxi klaar en die taxi die brengt hem naar Damwoude en daar staat zijn school. Het was vaak stressen overdag, zeg maar. De snelboot was een aantal keren uitgevallen, zeg maar. Soms was het ook op het laatste moment pas bekend. Dat zorgde ervoor dat wij gewoon soms in spanning zaten van hey, kunnen we nu ons kind nog ophalen van school of gaat het vandaag niet lukken? In het ergste geval staat hij daar dus met zijn taxichauffeur gewoon een uur te wachten. Gelukkig kunnen IJsbrand en Orenbeen niet naar het speciaal onderwijs matten. Mooi reizig je met Veldman Marine Services. Maar ook die vaartziens rint wat zijn beheiningsoren. Op dit moment is er een regeling die bepaalt dat Veldman alleen mag varen als het licht is. Dus als het donker is niet. Maar straks dan wordt het ook weer eerder donker. Wordt het ook, zijn de dagen nog maar heel kort. Ja, en dan kan Veldman niet zomaar ons heen en weer varen met deze wetgeving. En dat betekent dus dat er dan een groot probleem is. Het is onduidelijk hoe de dienstregeling van Wagenborg de na de simmer uitzocht. Alblas en zijn familie wachten dat liekwoels net aan. Ja, het betekent voor ons dat wij naar de wal gaan verhuizen, naar Drachten. Daar word ik gemeentepredikant. En voor ons is wel echt de directe aanleiding om te vertrekken dat IJsbrand dan ook dichter bij zijn school komt te wonen. En dat het voor hem ook niet meer al die energie kost om elke dag op deze manier naar school te gaan.